het terrein op en bestormen letterlijk het vak van de... Het laatste fluitsignaal is net gegeven. Antwerp supporters lopen het terrein op en bestormen letterlijk het vak van de Eupen supporters. Het gevecht breekt uit. Een waterkanon rijdt het veld op om de supporters uit elkaar te halen. Stewards en politie drijven de relschoppers uit het stadion, maar daar wordt het nog erger. Hooligans bekogelen de politie met stenen en Bengaals vuurwerk. De politie probeert de situatie onder controle te krijgen, maar de hooligans gaan door en steken zelfs een politiewagen in brand. De relschoppers juichen. Een buurman probeert tegen beter weten in de brand te blussen. Uiteindelijk komt ook de brandweer ter plaatse. Gemaskerde hooligans kijken toe en maken foto's terwijl de wagen uitbrandt. 12 agenten raken gewond, 5 relschoppers worden opgepakt. Op dit beeld zie je een waaghals zich nog vastklampt aan een rijdende combi. De rellen gaan tot 's avonds laat de nacht in. Vanmorgen was de schade nog te zien. Een spoor van vernieling aan het stadion. Losgerukte kasseien en verkeersborden liggen in het rond. Tot gisteren was dit nog een brievenbus. De buurtbewoners zagen het allemaal gebeuren, maar konden niets doen. We hebben de verkeersborden kapot, die borden weg. Met die blokken zijn het goed geweest. We hebben fietsen ervoor gepakt en onder een oude autootje gegooid voor de politie. Stenen gegooid, uiteindelijk los en vast rond hebben ze gebruikt voor de goede. Nu de kamervrouw die daar stond, hebben ze gebruikt als stormram. Hebben ze mee ingereden op de politie. Zo. We moeten nog meer zeggen. Voetbal zijn vies, dat is belangrijk. Ja, Rosalie Pieters aan het stadion De Bosuil. Zware rellen in Antwerpen. Hoe reageert burgemeester Bart De Wever? Wel, burgemeester Bart De Wever kon door omstandigheden niet voor de camera reageren, maar hij zegt dat hij echt geschokt is, dat hij verbolgen is over wat er is gebeurd. Hij veroordeelt het heel sterk. Tegelijkertijd heeft hij ook lof voor zijn politiemensen. We hebben ook een reactie van de voorzitter van de voetbalclub van Antwerpen. Ook hij zegt, dit zijn geen supporters die hier amok hebben gemaakt, dit zijn criminelen. Je hebt enkele supporters gesproken die in de rellen betrokken waren, wat zeggen zij? Ja, we stonden hier aan het stadion. Enkele supporters kwamen met ons praten. Ze vonden dat we ook hun versie van de feiten moesten horen. En we hadden een kort gesprek met hen. We keuren niet goed dat er gebeurd is. Maar als je na de wedstrijd gewoon met z'n allen naar het café een pintje wilt gaan drinken. En je staat daar opgewacht worden door gewoon helemaal ingesloten door politieagenten. Een waterkanon, ik weet niet hoeveel busjes. Ja. Allee, ja, dat is koe bij de melk zitten. Hè. Dat doet het toch niet. Allee, dus ik vind dat... Het is een jammer zaak. Wij zijn hier voor ons. Allee, het is heel spijtig wat er gebeurd is. Wedstrijd verloren. We willen nog iets gaan drinken en dan worden we zo opgewacht. Dat doet het toch niet? Maar het is niet omdat de politie er is dat er moet op gereageerd worden, toch? Tuurlijk niet. Maar als je de tramsporen hebt, dat is op 7 meter van het café. En als je daarop staat, allee, kunnen niet ontspannen, toch? Allee, je ziet mannen die lampjes lawaaien, dat is niet normaal. Dat is echt belachelijk gewoon. Ik kan het niet al. Het is triestig. Echt waar. Ja, Rosalie, maar een heel ander verhaal hoor je bij de officiële supportersclubs. Ja, we horen dat er veel mensen met een stadionverbod toch in het stadion zijn geraakt gisteren. Blijkbaar is dat een groot probleem. Abonnementen kunnen doorgegeven worden, tickets kunnen op een andere naam worden besteld. Er zitten echt gaten in het systeem van die controle en daar moet dringend iets aan gedaan worden. Dat zegt de federatie van de Antwerpse supportersclubs. Na de rellen van gisteravond staan de controles weer ter discussie. Want wie nu naar een wedstrijd gaat, kan meerdere tickets bestellen. Maar die tickets staan niet op naam. En dus kunnen mensen die zelfs doorgeven aan iemand met een stadionverbod. En
die kan dan nog gemakkelijk de wedstrijd bijwonen, omdat er toch geen identiteitscontrole is. Iets wat gisteren gebeurd is, zegt de supportersvereniging. Die stadionverboden hebben niks. Dus ik zie altijd maar mensen in een stadion binnenkomen die hebben een stadionverbod. Hè. Dus de politie durft eerder niet gaan uithalen voor altijd te rellen te ontwijken. Dus u zegt dat mensen met stadionverbod toch in het stadion aanwezig waren? Ja, die waren in de redelijk veel, denk ik. Vorig jaar kregen 1169 mensen een stadionverbod. Dat gebeurt door de voetbalcel van Binnenlandse Zaken. De cel geeft die namen door aan de voetbalclubs, want die moeten dat controleren. Maar in de praktijk gebeurt dat dus amper. Het controlesysteem moet daarom dringend veranderen. Dat vindt ook N-VA-kamerlid Brecht Vermeulen, die nu een wetsvoorstel hierover uitwerkt. Het zou wel goed zijn dat die mensen zichzelf kunnen aanbieden op een website, zich laten registreren en dan zeggen: wij zijn op deze plaats op dit moment aanwezig. Ik kan natuurlijk zeggen: ik ben hier, maar ik ben ergens anders eigenlijk. Wie gaat dat controleren? Ja, maar dan gaat het nog verder, want dan ga je eigenlijk een valse verklaring gaan afgeven. En het is natuurlijk de bedoeling dat de politie met steekproeven die zaken zou kunnen controleren. In heel wat steden had vanmorgen